En we zitten naast een waar, uit en terug wordt er wat zijn. Voor alles was tot dorst, heb ik dezelfde wijbelijn. Hi, ik klik je heel niet meer op dij. Ik ben Adrie de Boer en in seizoen 23-24 zit ik langs verschillende podia vestkesjongen van Stef Bos in Oorzet Hein Friesk. Is dit nou letter? Is dit nou letter? Is alles beter? Ik moet dat ding, dat is een koer. Dat ik net zo volle vragen hier. In dit nieuwe programma zijn bekende, maar ook minder bekende versen van Stef Bos die en zijn grootste hit Papa Heid, hij niskus jet. En dit wie is dit nu later? Is dit nog letter? En de show die is bigelijk echt te boeken in kerken, verzorgingshuizen, dorpshuizen en alle oorgelegenheden. Mij de macht van de muziek. Uw Stef Bos programma heet De Boer Jongt Bos. En in theaters en andere grote gelegenheden komt Adrie met de hele band. In de liefste settings kom ik met de post. Hij speelt gitaar, accordeon en zongt wel de stem. Als ik weer steren, zou ik weer bij hem thuis komen te spelen. Ook is bij je in die dromen. Kist als een voelt want niet vlucht. Ook is de sterren volle letter. Voor waterlucht met sjocht. Met alleen op binnen, maar ook boeten, festivals, feesten en evenementen passen de festival van Stef Bos natuurlijk hartstikke goed. En mijn stream gaat al eeuwen langs kastelen. Ik stream trouw de eeuwen langs een ster. En onuitein verlies ik mezelf in de zee. Mijn stream is dan eindingsree. Van ons seizoen 23-24 gaat Adrie de Boer op met in het Fries oerzettenwerk van Stef Bos. En zat je hem zeggen, is het 4? Geen probleem. Ja, en we willen vanzelf graag overal spelen, dus wat wit, komen wij Jim kant op.